Jannes, hij is uit, hè? Ja, de nieuwe single is uit. En daarbij een hele mooie clip gemaakt. Nou ja, de clip wordt uiteraard uitgezonden bij TV Oranje. En ik hoop dat de kijkers er veel plezier aan beleven. Ja, want het is volgens mij de tweede track van je nieuwe album. Ja, het is een tweede liedje van het album. Met de titel Als jij maar bij me bent. Dit is een liedje met heel veel feest en vreugde. Natuurlijk samen zijn. Maar dit is weer meer een liedje met heel veel polonaise, geen bezwaar. Het dak mag eraf en na 2-3 keer horen, goed luisteren, kun je het al meezingen. En daar sta ik voor. Dat zijn mijn teksten en mijn. Is ook een klein beetje mijn muziek. Voor mij geldt, ik wil graag plezier uitstralen. En ik heb gewoon eenmaal laat ik erop staan, dan gebeurt er gewoon iets met mij ook. En ik wil laten zien dat ik er gewoon van geniet. En als je dat over kunt brengen op je publiek en op je fans, nou ja, dan ben je een heel blij man. Hey, Sinterklaas is bijna in het land. Wat staat er op het verlanglijstje van Jannes? Nou, ik laat me verrassen door mijn lieve vrouw en 2 lieve kinderen. Ik weet wel het verlanglijstje van mijn 2 kinderen, dat weet ik nu al. En van mijn vrouw. Dus het zal wel even gaan zoeken. Maar wat ik dan zelf krijg, het is Sinterklaas is toch voor kinderen. En daarbij hebben wij ook altijd pakjesavond bij mijn ouders. En natuurlijk bij mijn oom Jan thuis. Wij genieten van meer van de gezelligheid en een kop koffie erbij. Ja, een heel zwaar jaar voor mij geweest. Maar daarnaast ook wel een jaar waar ik wil en moet gaan blijven genieten van mijn fans en van mijn muziek. Want ik heb helaas het overlijden van Dick Oosting. Daar kom je toch mee te maken met, je mist iemand gewoon zo gigantisch. En je hebt zoveel dingen samen gedaan. Maar het is nu tijd gekomen om gewoon feest en gezelligheid, de knop niet omdraaien, nooit vergeten, zal ik hem nooit. Maar we laten zien dat ik wel, ik moet wel blijven. Ik bedoel, Dick en ik hebben hard genoeg gewerkt om zo ver te schoppen waar we nu staan. En dat moet wel blijven. Daar ben ik hem ook wel verplicht.